is die 14 januari, de dag dat. En Banas trainer van AC Milan, Marco van Basten, om de Noors voorbij gaat. Amerika is bespioneerd via boeren. En dat biedt waarom zocht op de gloriejaren van het ijshockey op het Jervin. Goeien en welkom bij Bient. Mijn Skelte Meisma bepraat ik een nieuwe truc van internetcriminelen om geld van jouw rekening uit te halen. En dat doen ze met dat onschuldige Facebook. Weet je ook, misschien al een beetje nog sjuggen of aanstaan dwanzillen. En dat heeft een hele grote rol erbij, dus wees voorzichtig. En we hebben toen deel 2 van het spannende volksverhaal van Adam de Hutrieder. En dan besouwt Adam hem over wat er sjocht. Het het springt hem van hier naar daar, slacht als een lamme stutsje en hij weet op slag en dadelijks wat er voor hem had. Ja, spanning daar in dat verhaal van Adam. En ik spanning, want aan tafel, want 2014 moet het worden van de ijshockeyers van Unis Flyers. Morgen moet de eerste stap zetten worden terug de bekerfinale te winnen van de Tilburg Trappers. Want de Flyers willen eens nog volle meer, want longskampioen worden, dat is het doel. En dat ken ik met deze ploeg. Ken de Flyers van nou weer zo legendarisch worden als de Veenstra Flyers van de jaren 70 en 80. Aan tafel voorzitter Henk Hoekstra en de oudspelers Jan Jansen en Marcel Nijland. Heren, welkom. Dankjewel. Hoekstra, als we over die legendarische die praten, wil ik toch even naar jou toe gaan als voorzitter. Hejo daar West, als jonkje, nou ja, kom je er nou, maar als jonkje wie niet direct altijd. Ja, wat is de eerste herinnering? Het is heel simpel. Ik ging elke zaterdag naar Brommeke. Jubbige wij 16 kilometer naar het Veenta. En dat had ik jaren volgehouden tot ik denk over 5, 6 jaar een seizoenkaart hadden. En ik ging zelf maar een wedstrijd daar. Dus de ijshockey-virus dat had er altijd wel in zitten. Dus ja. dan wie het weekend en dacht je, ja, Flyers. Ja, Flyers. Ja. Dat weer de winterweek jong erin. Qua sfeer. Ja, wat wie die sfeer heb ik geleerd? Dat kan je moeilijk mee onderwerpen, dat mag je ervaren. Maar dat zie je altijd vol. Truif jou toen man. Goed, de derbies in Grijns, in Amsterdam, Tilburg. Dan zie je zeggen, Janta, hè? Jan, Jack en Larry. Ja, daar komen Aarsen bij. Want goed, dan hier een bepaalde spanning, dat is weer fantastisch. En beleven met die sfeer in zijn stadion, dat vond ik altijd mooi. Je komt bij SCRV, wie jouw financieel directeur. Toen kwam jou bij de Flyers. Ja, let eerlijk wezen, het al hier net zo bijzonder was. Maar je zei, hoe draai je hier, worden we kampioen? Nou, elk tocht van, nou ja, dat zal wel. Ja, maar goed, je moet wel een visie uitdragen om ergens weer iets aan te bouwen. En, maar hoe ver ben je daar nou mee? Nou ja, goed, in Nederland en ik als club zijn, hè? Dus je doet altijd maar een groep mensen. En ik denk dat wij op dit moment redelijk 4 binnen. Ik denk dat we dit hier dicht heel bij komen kennen als naar teamshow en naar teamshow naar de oude de ontwikkeling van het team. We hadden al 2 keer gewonnen van Tilburg uit en thuis. Nou goed, en dat is wel en de groep is een goede groep. En ik denk dat we een goede coach in hebben die op dat moment de groep wel op een bepaalde spanning brengen kan in een belangrijke wedstrijd. Dus wij zijn wel heel tevreden met hoe het gaat. Alleen ja goed, we hopen natuurlijk dat we steeds meer mensen in de stadion ja, en dan is morgen een hele belangrijke wedstrijd. Dus absoluut belangrijk. Daar zit het aan nog hebben, maar ik wil even een slagje waarom naar de bestuurlijke kant. Want je hebt een bepaald paard inslaan, een beetje de familiaire kant, dat gevoel weer van de Flyers. Ja. Wat heb je toen in? Wij zijn eind 2011 ben ik aan het treden. En dan hebben we het eerste over dingen is zorgen om mensen die in het oude jaren bij het ijshockey in Heerenveen iets bezitten houden, proberen die erbij te krijgen. En dat weer wat voortron, ter omstandigheden. Nou goed, en je moet zorgen dat mensen mijn gevoel, maar de sport uitdragen, ik naar de boetekant heb. En dan krijg je langzaam wat beweging. Dat gaat net in hier en dat gaat net in 2, maar dat is een beweging die langzaam wat opbouwt. En dan zorg je dat de generatie die nou oude jaren niks met ijshockey te maken, dat die langzaam naar skeren worden, naar die sporten en de werken. En dan heb je dus de oude glorie mensen vernedig. Die zitten hier aan tafel, maar voor de mensen die het van mijn generatie binnen, 80, daar eigenlijk net een soort van maak kregen. Dus even zien wat die glorie hier binnen. Gord McDonald. Gord McDonald, Brian de Bruin. Bruin schiet. Robin Settler terug op het ijs. Settler Jan Jansen. Jan Jansen voor het doel langs. Lenny van Wieren schiet. Goal. Veenstra Flyers kampioen van Nederland. Voor de 5e keer in successie.
het is altijd niet een probleem, een beetje, maar ijshockey, ik weet nooit waar die puck is, maar Johan Feilo is niet tegen, hè? Ja, ik weet het nog. Ik weet nog de paas ik kreeg van Robin Sadler, ging achter het doel en Larry was vrij. En, dat was de winnende doelpunt voor de kampioenschap. En ik weet niet welk jaar, maar het was een van de kampioenschapjaren. Ik kan nu die stem horen en aan het accent. Dit is een persoon uit het buitenland in Nederland die speelde. Dat was ook een beetje de basis van dat team. Kunt u nog een paar van die namen noemen die denk ik een heleboel mannen nu wel weer herinneren? Heel makkelijk. Jack de Heer, Larry van Wieren, Leo Koopmans, Brian de Bruin, Frank van Salt. En waren dat nou allemaal Nederlanders of waren dat... Ik noem alle Nederlands-Canadezen op dit moment. Allemaal Nederlands-Canadezen, want dat was de kracht van het team. Ja. Kunt u dat eens uitleggen hoe dat precies zo werkte? Nou, de kern van het Nederlands team was in Heerenveen in die tijd. Dus de beste 5, 6, 7 spelers van het Nederlands team hadden we in Heerenveen. En dat waren jongens dus ook met het Nederlands paspoort die eigenlijk altijd mochten uitkomen. Ja, ja. Maar wel ontzettend goed, omdat ze uit Canada kwamen. Ja, daar hadden ze hun roots in Canada, hadden ze een opleiding in Canada gedaan. En heel veel hebben dat hier uitgebreid. Ze kwamen hier op een jonge leeftijd en werden ook steeds beter hier in Nederland. Omdat de competitie vrij sterk was in die jaren. Ja. Marcel, dit is Jan Jansen. Hè? Klopt. Voor jou een held, denk ik. Want jij bent een generatie later, nog in 2002 bekerfinalist geworden. Ja, dat klopt. Ik ben er van een generatie later. Maar wat was dit voor man? Vertel eens. Nou, ik moet heel eerlijk zeggen, dat was in de jaren van 1980, begin 1980. Ik ben zelf van 72, dus was ik een ventje van 10 jaar. Dus ik weet wel wat alle ambiance en alles wat er omheen hing, dat het natuurlijk geweldig was. Alleen ik weet niet echt op detailniveau meer Vertel eens. hoe dat was. Jan was de man die altijd met de inschuiver bij de goal. Die de stek op het ijs en die kwam. Dat was niet de eindpaaster, maar dat was de jongen die afmaakte. Hoe goed wie hij? In het trio met Jack en Larry paste de perfect. Exact, ja. Olympische Spelen nog gedaan, 1980. 1980. Wat was nu uw hoogtepunt na 7 landstitels, bekers, noem allemaal maar op? Nou, we hebben in Moskou gespeeld, dus we hebben die halve finales met Heerenveen gehaald. Ik weet niet welke Van de jaar. Europa In League, Europa, ja. En ook die Olympische Spelen halen was ook een hoogtepunt. Ja. Hoe bekend was u eigenlijk op het Heerenveen? Nou, in Heerenveen was je bekend. Ik bedoel, je liep rond en iedereen kende je natuurlijk. En ik weet nog, mijn zoon heeft dat een aantal jaar geleden... Mijn zoon speelde niet eerst bij Heerenveen, maar toen hij een jaar of 6, 7 was... Hij zei dad, en ze noemen mij dad. Iedereen zegt hoi tegen jou. Ik zei, waarom is dat? Nou ja, door die ijshockey natuurlijk. Ja, dus tegenwoordige tijd. Dan gaan we nou naar tafel. Want toch nog eventjes terug. In 2002, daarom zit je hier Marcel. Je bent ook betrokken bij het ijshockey van nu. Allemaal. Hè? Dat is dus de truc geweest van Hoekstra. Om al die mannen die wat gepresteerd hebben erbij te halen. 2002, laatste finale gewonnen van de Tilburg Trappers. Ja, dat was ook tegen Tilburg, inderdaad. En dat was een hele mooie. Want het was eigenlijk 2-2 de hele wedstrijd. Ook na de reguliere speeltijd. En in overtime toen scoorde Hans Kroon de game winner. Dus dat was echt geweldig. Nou, dat is ook het laatste wat er gebeurd is uiteindelijk. Hè? Echt aan hoogtepunt. Ja, dat was de laatste keer dat wij in Heerenveen de beker hebben gewonnen. Dat klopt. Doet dat pijn om er zo nu over te praten? 12 jaar niks gewonnen? Pijn. Nee, ik denk niet dat je het zo moet zien. Ik denk dat het geweldig is dat we nou weer terug zijn, zou ik maar zeggen. En weer tegen Tilburg. Dus het zou heel mooi zijn als wij hem gewoon morgen weer mee terug naar Heerenveen nemen. Hoe voelt het voor u? Nou, het wordt tijd dat wij winnen. Ik vind dat Heerenveen het verdient. Ik vind dat het publiek het verdient. We moeten voor gaan morgen en ik hoop dat wij het winnen. Ja. U heeft nu een technische rol gekregen. Wat is uw rol bij dit team? Wat kunt u met die jonge jongens doen? Nou, het is meer. Je rol is meer in niet tijdens het seizoen, maar tussen de seizoen, in de zomer. Om te zorgen dat je juist team op het ijs brengt. Zorg voor dat de coach en alles om het team heen goed geregeld is, zodat de jongens goed kan presteren. Maar kunt u 1 puntje noemen waarvan u zegt dat is de hand van mij? Dat is de hand van mij. Niet bescheiden. Ik denk dat je doet dat samen met de groep. Hier komt al een antwoord hoor. En ook Henk zit in de structuur van hoe wij beslissingen maken. Maar sorry. Nou goed, een van Jans in de actiepunten weer natuurlijk in december trainen. Om de Nederlandse groep die in Heerenveen en omstreken wennen, die ishockey, om die in december ook fit te houden. En dan begin je fitter aan het seizoen. En dat maar we denk ik nog meer uitbreiden. Maar ik denk dat Jan, dat weer een stokpaardje van Jan. Ja. Ze zijn dus beter geworden. Marcel, wat ik telkens denk, als je ook kijkt naar bijvoorbeeld het basketbal in Friesland, het ijshockey. Er hoeft maar 1 sponsor weg te vallen en het ligt weer volledig op zijn gat. Hoe is dat nu geregeld
bij de Flyers? Nou, ik denk dat de basis nu gewoon echt gezond is. En daar hebben we met z'n allen heel hard aan gewerkt. En we hebben een goede hoofdsponsor. Maar ook onze subsponsoren die blijken al jaren gewoon echt gewoon goed achter de club te staan. En in die zin denk ik gewoon dat wij er gewoon goed voor staan. En ijshockey is een kleine sport in Nederland. Maar in Heerenveen en in Friesland zie je gewoon dat het leeft. En met name op het moment dat er succes komt, dan komt de rest ook vanzelf. Dus het is een beetje een totaalproces. Ja, we zien nu de beelden van volgens mij vrijdag. Een afmaakpartij geloof ik tegen Geleen. Mooie voorbereiding. Die jongens die staan nu ook op het veld, hè? Of op het ijs staan ze te trainen. Ja, klopt. Hoe is het eigenlijk met ze? Wat is het? Nou, we zijn er klaar voor volgens mij. De jongens die hebben er echt enorm veel zin in. Ik denk dat het team er ook klaar voor is. We hebben een goed team. Als je dat vergelijkt met Tilburg, denk ik dat de kansen 50-50 zijn. We hebben een uitgebalanceerd team. Jongens met veel ervaring. Jongens die ook veel hebben gewonnen dit jaar. Ik denk dat we heel veel jongens hebben die in ieder geval in het verleden al grote prijzen hebben gehaald. En we hebben een geweldige jeugd en sterke kern vanuit Heerenveen zelf. En Brent, de zoon van Jans? Ja, ontzettend waardevol. Ik zei het al, we hebben gewoon echt een goede kern van Heerenveense jongens zelf. En daar is Brent natuurlijk een van en Sander. Maar sowieso de aanvulling van... ook, hè? Want het is allemaal ja, mijn familie neefjes zelfs als jeugd, die ontwikkelt zich goed. Dus op dit moment, als je zowel kijkt naar onze internationals, onze imports, onze jeugd. Het is echt een goede samenstelling. En ik heb er veel vertrouwen in voor morgen. Jansel, als het nou niet lukt, morgen, ze verliezen. En ze halen ook het landskampioenschap niet, wat geëist wordt, of in ieder geval de ambitie is uitgesproken. Hoe staan de Flyers er dan voor? Dan gaan we voor volgend jaar. En dan blijft u erbij? Ja. Daar gaan we voor. Ja. Ik bedoel, dat is de insteek ieder jaar. Als je die ijzers, als je schaatsen aandoet, dan is het voor de kampioenschap gaan. In sommige jaren heb je het team niet voor, maar dit jaar vinden we dat we het team voor hebben. En nou moet het zo wezen, Hoekstra, dat er aan ze nog meer jonkies binnen uit Jobbegeer en Oude Haske die op de scooter zitten, liek als jou, in de winter en dan de Flyers gaan. Hey, die jonkies al voelen, maar je helemaal op... dat zo, wat ik eigenlijk in analyse rond de club een keer gaan. We zijn een beetje een generatie kwijtrekken. En een generatie dat tussen de 30 en de 40 hier, die hebben meer wel eens bij de ijshockey geweest, maar had net het gevoel van de Feenster Flyers periode. Nou goed, en eigenlijk maar die mensen, die moeten mij en Ben lekker een keer weer naar de ijshockey komen. En wat dat betreft zou het heel mooi zijn dat ze snijden. We snijden spelen of ja, ik zou eens mooi maar eens winnen. Ja, nee, maar snijden, ja, maar goed, dat is wel winnen. Maar snijden spelen we sowieso thuis. Wat er gebeurt, als we winnen of verliezen. Maar snijden spelen we thuis in Tilburg weer. Dus dat is zo mooi van mensen die er nog wat west willen. Een keer kennis maken. Want wat het gebeurt... Maar dat jonkje op die brommer. Die komt weer. Die komt weg. Ja, nou zal het wel een scooter kunnen worden. Ja. Dus, waarom ik het binnen net zo vol meer. Nee. Oké, heren, bedankt. Succes. Ja. Morgen. En laten we dan hopen dat het weer die oude 10 gaan leven. Mooi toch? We doen het best. Oké, dank je wel. De bekerfinale het in Destel Trappers begint morgen om heel 8 in Eindhoven en is live te volgen bij u via omroeplive.nl. In 2014 is er in onze provincie een soort omtekend van volksverhaal. Zo zit de Frieske schreeuwerskalender dit hier in het teken van deze oude verhaal. Masterverteller Douwe Kootstra vertelt in Bient het romrofte verhaal van Adam de Hutrieder. Joet het tweede part. Een prachtige nacht. Stil, uit een trog batst een skoorfarm uit en het lood van redens op ijs. Maar dan zocht Adam er in een vierter rechts wat in het rijt staan. Het wie de hinderreis net. En als er dichterbij komt, en dat is Sama Safir, zocht er dat het een manspersoon is. En behalve nieuwsgierig is dus Adam ik net benauwd. Ik zei al, hij komt uit de Friese bodem. Dat hij stuurt naar rechts, zet de hakken in het ijs en zei: "Goeie." Geen reactie. Nog eens. "Goeie." Hij komt een beetje dichterbij en spreekt hem dan nog eens aan. "Goeie. Ben je het paardbuurster? Kan ik jou misschien helpen? Ik ben je wel bekend en lucht genoeg." Maar er komt geen antwoord. En dan kan je vernemen dat dus Adam een mansje is uit de woden. Hij wordt wat kwart van de kop. En zei het in die machtige brede reg die er staat: "Nou, zes eens wat man, ik zeg jou fatsoenlijk de tijd van de dag, kan je net wat fatsoenlijks voor omzissen." En dat hier us Adam Hutrieder misschien beter net sissen kent. Want
Dan komt er in die beweging in het stalt, in de persoon in de achterkant. Dat draait hem starig naar Adam ta. En dan beschouwt Adam hem over wat er sjocht. Het het springt hem van hier naar daar, slacht als een lamme stutje en hij weet op slag en dadelijks wat er vorm had. Het is de beruchte, de verneemde smid van Jennewoord. De duivel van Jennewoord of de langsletterende man. Daar gaan de grauwelige verhalen over. Oorspronkelijk is het smid Harke van Jennewoord, die hem lang lien te kwadien had in een van de polen in de omkrieten van het Wetterdwarp. En daarna geen rest meer fine koeien. En omspoken bij het simmer en bij het winter. Altijd onderwijs wie. Meestal onder wetterluts, skipper om mijn kop keerde, reetrieders in wek en verdwijnen liet. En nou stiet Adam Hutrieder, de verneemde kampioen, eeg in eeg met de deertsholle van de smid van Jennewoord. En dan maakt het er de snelste start ooit van zijn leven. Adam skekt van zijn leven. Links, rechts. En hield die keeper er even heel vlug achterom. De smid zit hem op een hakken. En dan in een naar een flauwe bocht. Een grut, zwart plak met wat wiets in de midden. Een wek. Dat weet de hinderreis net. Adam kent het links, hij kent het rechts. En hij springt over het wek en de mannen. En komt o wonder aan de orenkant op redens terug. Maar de smid springt ek. Maar ja, die is net zo atletisch als uw woordman. Hij springt wel, maar komt van de rane te lanen. En in één keer gaat de kop van de romp. En als Adam dat zocht, dan denkt hij, ik ga het redden. Waar zult zonder romp nog in achtervolging gaan. Maar dan had het boeten de smid van Jennewoord rekenen. Ja, spannend. Hey, nog zelfs echt een mooi volksverhaal. Wier of net wier, dat maakt het eigenlijk net uit. Stuur dit ze dan op naar bient@omroepfriesland.nl en maak je kans op een verfilming van dat verhaal. Bij tientallen mensen is het al een week een yield van de rekken stellen omdat ze op Facebook een film kon klikken van het ongeluk van Michael Schumacher. Internetcriminelen hebben dus een virus ontwikkelen waarmee ze op het eigen onschuldige filmpjes inzetten om jouw bankrekening helemaal leeg te hellen. Net leuk, maar hoe deze inventieve en nije fraudepraktijken praat ik met Fopje van de Wisgraaf van de Regiobank en uw internetspecialist Skelte Muisma, die al lang zijn laptop bij elkaar op tafel zet het en weet, ja, mensen die erin trappen, die ben ik heel onnozel, of net? Nee, zeker net. Nee, het kan iedereen ook komen, zelfs mensen die er verstand van hebben. Waarom? Omdat de trucjes zijn weer zo geraffineerd. Dat ze plaatsen eigenlijk eerst een filmpje wat wel doogt. Dan zorgen ze ervoor dat het gaat hypen. Dus dan wordt het steeds meer Nou, Michael Schumacher natuurlijk zelfs een bekend persoon. Zo, de eerste 1000 mensen hebben een filmpje wat doogt. Alleen dan begint het een vliegwiel-effect te krijgen. Dan wordt het naar iedereen gestuurd. En dan vervangen ze het filmpje met eigenlijk een vals iets. En dan wordt het virus plaatst in een gigantische hoeveelheid. Ik wil eerst even zien wat er te zien is. Kun je dat even op die scherm pakken? Eigenlijk heel simpel. Inmiddels is het van Facebook ook. Ik zit nu op Facebook, dit is mijn eigen account. En ik heb even bij Fraude Helpdesk, want daar werden zulke dingen meld. Heb ik even opzocht. Nou, eigenlijk ziet het er gewoon uit als een standaard melding. Ze plaatsen een filmpje erbij waarbij iemand just vallen. Nou, dit is meneer Schumacher in dit geval dus helemaal net. Alleen nog het spoort wel aan via het internet om dus te klikken. Klik erop, want dan zie je dus de smaak van Schumacher. Dat willen kennen. Mensen vinden dat leuk om te zien. Ja, sensatie. Dus dat werkt het altijd goed. Je zou ik dat ze daarop inhacken. Dus ze hacken voornamelijk in op actualiteit of ze hacken in op problematiek die op dat moment speelt. En wat gebeurt er dan vervolgens? Ik heb het omklikt. Nou, dan krijg je een melding. Die melding die suggereert eigenlijk dat je op oké klikken mast. Dat gevoel heeft, alleen nog op het moment dat je op oké klikt, dat is juist correct de foute keuze. Dat kunnen we nou dus net wel? We kunnen het nou net waan, omdat Facebook het alles op dit gebied verwijderen. Dus ik ken net even weer nijdwaan wat de melding is. En we zijn nog even aan het ziekenhuis, maar we kunnen net een melding reproduceren als het ware. Maar voor de meeste mensen is het wel bekend dat je plop hebt. Je kruipt in zo'n pop-up in het zicht. En uit automatisme klik je op oké. En als je op oké klikt, dan... Dan breekt de hel los, zeg maar. Nou, als je het goed alles voor elkaar hebt, net. Maar als je het net goed voor elkaar hebt, wat de meeste mensen hebben, en ik heb een nice doen, dat is ongeveer 90% van de mensen hebben het net goed voor elkaar, dan gaat het mis. En wat gebeurt er dan?
Dan krijg je een virus op je computer. Dat kan heel divers wezen. Over het algemeen wordt dat phishing genoemd. Phishing is dat ze gegevens verfisken. Gaat met name met een keylogger. Een keylogger is iemand, als je die een wachtwoord intekst, dan kun ze precies zien wat je dus intekst. Dat pakken ze oer en op dat moment kunnen ze dus naar die telebankieren. Ja, want ik begreep dat als je dan dat onklikt hebben op Facebook, nou het filmpje komt net, want er komt geen filmpje, Nee, want die er is is geen filmpje van. Nee. Dan denk je, nou, oké, Facebook clear, maar ik mag toch even YouTube maken, nou weet ik veel wat. Ja. En op dat moment, als het inlost, communicatie, in die reader van die, Ja. dan weet ze het. Dan kunnen ze dat traceren op dat moment. Want eigenlijk best dan besmet. En op dat moment staan alle gegevens openbaar. Dus hij heeft een rechtstreekse verbinding met de boetewereld. Ja. Oké. Aan ze nog meer voorbeelden van Ja. hoe ze u beziekje te pakken. Ik wil even naar Jota. Je bent bij de regiobank, krijg je dit soort meldingen vaak binnen. Wat kun je nou onderwan? Nou, maar bij Wolfsezen, bij u is er nog gelukkig nog geen melding. Nee, maar Is van dat deze, een- maar wel ja. van phishing Ja. en dat soort. En scammen, dat klopt inderdaad. Maar wat het met internetbankieren is, je moet er vooral net je wachtwoorden aan oren aan, hè? Dus net die mailtjes die binnenkomen. Daar Nou, vooral maar net op je het gewoon reageren. door jezelf doen. Ik bedoel, ja. En goede virusscanner is ook heel belangrijk. En de Nederlandse Vereniging van Bank, die heeft dus ik zijn van regelmatig je bankrekening controleren. En vooral bankposten net oudjaan aan oor. En Ja, nou, gewoon lijkt me zelf. logisch, ja. Ja, maar dat is dus net altijd logisch, want mensen komen binnen, maar een leuk verhaal. En vreeg je om een pas of je jou een oor niet mee en dan kan je. Ik kan me vaststellen dat gebeurt bij Bigleaks oudere mensen. Ja, die dat zo nog kan net het. helemaal weten. Maar wij ben jonge mensen, zitten op internet, ben heel rap daarin. Maar als mij dit hoe komt en er wordt de €1000 van mijn bankrekening Ja. afhalen, wat gebeurt er dan vervolgens bij je? Nou, het kenmerk dat de afdeling fraudebestrijding op een hoofdkantoor, dat die het al merkt. En oors dan is het zo van... Hoe verneemt hij dat dan? Ja, dat vertellen ze ik net. Oké. Ik ben er met dingen bezig, dat weten wij ik net. En dan is het zo van, als je zelf zegt dat er bijvoorbeeld 1000 van je rekening al hellen is, voor de bank bellen, aangifte doen bij de politie en dan kan je die reader van jou net gebruiken of bij u is dan een digipas, die wordt verblokkeerd en dan wordt er gewoon van hey, joh, alle maatregelen wil dienen en dan wordt in de meeste gevallen wordt het geld vergoed wat er Oké, van in maar rekening houden is. dat meeste gevallen wel. Maar jou Ja. hebben nou, je zegt iets heel wichtigs. Oer een virusscanner. Op deze computer, dit programma was dat Broeksmat een virusscanner op zitten. Ik ben heel veel mensen hebben een iPad. Er zit helemaal geen virusscanner op. Nee. En dan? Nou, op dat Ken gebied dat? hoeft op dit moment nog minder stress te hebben. Zo, criminelen op dit gebied focussen zich eigenlijk op waar de massa zit. En de massa zit op dit moment voornamelijk bij Windows-PC's. Dus dan zocht ik dat de meeste virussen... De laptops, de computers thuis. Ja, en wat wel een trend gaat worden, en dat is nog net zo vier, is dat de mobiele devices, dus de iPads, de tablets, de mobiele telefoons, die worden straks steeds meer aanvallen. Dus dat is wel de verwachting, maar op dit moment leidt de trend nog in voornamelijk Facebook en via mail. Dus dat je de mail krijgt met, je moet even je pincode verhoren. Nou ja, tuin daar dus ik net in, want dat zal nooit vregen worden door een bank. Maar dat zijn de trucjes. Wat handig is gewoon je computer goed voor elkaar te hebben. Ja, want dat zou dus 90% van de mensen het net goed voor elkaar. Nee, klopt. Wat dan net? Ten eerste een virusscanner. Een goede virusscanner kost over het algemeen €20. Ik had het vergeten niet. Ja, nou dat is waarschijnlijk net zo goed voor elkaar dan om die teleur te stellen. Dat geeft mijn eigen risico. Nou, dat is ik zei. Ik heb even een pagina en dat is antivirus.startpagina heb ik opzocht voor de meesten. Eigenlijk staan hier de betaalde pakketten, dat zijn de betere pakketten, die staan aan de linkerkant. Als je zelf eens een keer gratis een virusscan wil doen, dan adviseer ik deze. Dit is AVG Free 2012. Die wordt ik tipt. Dat is een gratis virusscanner. Die kost even een paar keer broeken. Die na 30 dagen mag hem wel weer betalen. En dan kost er €150. Dus Zo. dat is vrij aan de prijs. En daarbij mag dan ik rekening houden dat op elke PC mag het installeren. En je ziet dat steeds meer mensen draaien of jouw PC's door het huis hebben. Dus dat hoort ik in dat je overal eigenlijk een up-to-date virusscanner hebt. Heeft er zelf een virusscanner op die computer? Ik moet eerlijk zeggen dat ik net in heb, omdat een virusscanner als nadelige eigenschap heeft dat de computer er trager van wordt. Dus dat kun je heel makkelijk skimd worden. Nee, omdat ik weet wat ik doe. Alleen ik zal dat nou net de hut zitten, want dan wordt het Maar wat doe je uitdaging. dan net wat ik doe?
Nou, ik klik net op bepaalde dingen waarvan ik sure dat dat verkeerd is. Nou, laat eens Of, dat zien. Geef eens een voorbeeld van... Nou, ik heb een voorbeeld even bij Twitter pakt. Nou, dit is een gewone Twitter-omgeving. Daar krijg je regelmatig van mensen die ik goed ken. Dit is Lauwersoog Water-events. En die hebben per ongeluk op hun computer een virus gekregen. Dan sturen ze mij een berichtje, een direct message. I recommend, en dan hebben ze eigenlijk het linkje. Ik zal nou net op dit linkje klikken, want op het moment dat ik hierop klik, wordt er leak een virus installeerd. Maar ik weet dus al bij voorbaat dat ik net Maar op hoe dit wist je linkje... dat dan? Nou, ik show aan de opbouw en de tekst en dat het in het Engelstalig of mijn typfouten is, dat het fout is. Dus voor mij is dit meer dat ik weet dat het net goed is. Nou, daar mogen we dan ook nog wel eens een masterclass van hebben. Hoe staat dat ontdekt? Ik wil toch nog even naar Jota. Want nou ja, 100% het dus net een goede virusscanner. En nou is het zo dat als je skimt worden en je hebt net een goede virusscanner, want je krijgt uitline, dat binnen voorwaarden, dan moet je €150 eigen risico betalen. Dat is toch belachelijk? Wij kennen niks ontwan. We hebben krijgen misschien net een goede virusscanner. Dat is toch raar dat we dan ook nog een eigen risico hebben? Het wordt wel zo van dat mensen die het wel alles doen om ik te voorkomen dat er fraude gepleegd werd. Maar als ik nog zo'n vergezen virusscanner heb, dan denk ik dat het goed is, maar dat blijkt dus net zo te wezen. Wat gebeurt er dan? Ja, dat weet ik net. Dat Joost is die van 30 dagen, die is goed. Nee, dat is om zelf te controleren of het goed is. Ja. Ik zou altijd adviseren om Ian gewoon op lange termijn, want je moet er structureel beveiliging hebben. Maar dat wordt van je, ik bedoel, jou die regels net betocht, maar het wordt van je wel dreigen om de achterhelling. Hebben ze nou wel een goede virusscanner of net? Want je maakt is dat hele listje bedel. Ja, maar het is natuurlijk wel zo. Op het moment dat hij aanjouwt dat er skimd is, of dat hij denkt dat er fraude gepleegd is, maar zijn rekening, dan wordt het wel, dan doen we dat naar het hoofdkantoor. Dan wordt er natuurlijk wel jongen. En Jorde, daar kan je mijn inlogcodes kan je wegzien bij Noor in een computer. Ja. Dus dan kan ik zeggen van ja, sinds wanneer stiert die virusscanner erop? Dus het is wel van groot belang om een goede virusscanner te geven. Een goede virusscanner, net die pasco op mijn slingeren litten en de wachten en skelten. Dan moest er nog in je notaarsje gewoon goed opletten. Nee, ik wil nog 12 mei aan als het mij. Ja, we zijn hartstikke Oké, nou dat snap ik. Ten eerste, de meeste mensen werken met Internet Explorer. Als je scan willen via het vraagtekentje over Internet Explorer. Hier is dit 8.0, versie 8.0. Dat is eigenlijk al de verkeerde versie. Dus deze is net beveiligd. Deze computer van Omroep Friesland is net goed. Deze is net up-to-date. Ja, gaat het omleeg, dan ben je helemaal de klos, want dat is helemaal gevaarlijk. Je moet eigenlijk naar versie 10 of naar versie 11. Een dingetje wat ik nog even snel mee wil gaan, is start 20 seconden. Configuratiescherm, automatische updates. En die mag even op automatisch aanzetten elke dag. En dat zit dus in dit geval aan herkrijgt die in. Want dan ben je elke dag beveiligen qua updates. En dat is erg belangrijk om, verkeerde dingen te zien. En dus net op al je gekke filmpjes klikken. En net de volle yield op een lopende rekening. Net de volle yield. Dat is altijd mijn doel. Zo volle mogelijk yield. Maar dat hoeft dus net. Net op een lopende rekening. Oké. Hey, bedankt voor je uitles. Ja, dit weer bient voor jou. Het jog op uw Facebook-site voor hele veilige filmpjes. En dan zorg ik jou morgen weer voor een nieuwe bient. Nog voor jou nog verder.